Het wie het was een donkere dag. Een donkere dag met een grote bewolking. En toch is het waardgebied altijd nog het gebied waarbij we uit en toch eens even wat zinnen verwachten kunnen. Dat zal ik de komende dagen zo wezen. En verder, de temperaturen blijven heeg. Wat een verschil bij fjouwer januari 1990 doet de Alverstedentocht reden waar. Op naar het waar van joen en vannacht. Bewolking, een paar opklaringen in het kust- en watergebied. Verder droog en een temperatuur om bij de 6 of de 7 graden heen. De wind komt uit de westelijke richting waaien en die zal matig wezen. Misschien in het kustgebied nog wel vrij krachtig. Dan op naar morgen. Ik heb weer een dag met bewolking, misschien wat opklarings en misschien nog wat zinnen in het watergebied. En de temperaturen blijven heeg, zijn 8 of 9 graden. En de wind matig, kunnen ze even vrij krachtig worden en komt nog altijd in het westelijke richting waaien. In de jontijd in de nacht komen ze op damp waar. Ja, en dan zetten we terug naar de sneeuw. Die houdt net een oorbeeld. Nog altijd komen ze op wat zinnen in het kust- en watergebied. En verder een hege temperatuur, 9 of 10 graden. Een eentonig waarbeeld, maar nog altijd komen ze op damp waar. Nou ja, de wind die gaat wat meer naar het westen dan het noordwesten. En dat is het dan ik. Matig, misschien vrij krachtig. En dan het fruitsjoch nog. Het fruitsjoch houdt nog altijd een bewolking. Op maandag, op dinsdag, op woensdag. Op woensdag komt de zinnen erbij. De temperaturen deze dagen zouden erbij de zo'n 8 graden heen. En die blijven dus heeg voor de tijd van het hier. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.